Hallo, zijn nou niet meer foto? Ja, het staat mij. Staat hier. Ja, want ik sta hier. Ik sta hier en het Ja, juist. Nee. Wel. Jawel, nee, dit is vast toe. Op de jumping niet. Vast toe is nog altijd of zo. Niet veel. Maar ik heb ook zoiets van, ja, hallo dit. Ja, ik had dat. Het kan wel die twee foto's naar elkaar vast toe. Ja, ik ben wel bezig gaan. Maar, wij gaan de wichtigste vakantie van de 17e morgen uitslagen bij op het uitslagenbord. Ja, wij gaan het doen.